Onder de lek bij Jaarsveld vindt de zondigste editie plak van de Twakamp. Maar Niels Koetsier, zijn hele leven leefde er voor Jaarsveld, maar nu in Friesland. Hoe zit dat eens? Ja, hoe kan dat? Nou, eigenlijk heel simpel. Solliciteren bij het Wetenschap Friesland en aangenomen worden. En nou ja, toen heb ik me ook maar bedacht om me in te schrijven bij het FLB, om daar te voor gaan leppen, om het zo te zeggen. Dat kan zo lopen in deze maatschappij en nu is het mijn eigen zoon. Opgegroeid hier aan de Lekdijk. Vader is hier voorzitter. En dan door werkzaamheden bij het Fries Wetenschap gaat hij naar Leeuwarden. En dan komen ze met het verhaal, pa, ik ga in Friesland springen. En dan de eerste beste Twakamp is in die oud plak hier in Jaarsveld. Ja, geweldig toch? Beter kan je niet beginnen. Gelukkig mag ik ook nog meedoen. Dat vind ik nog het belangrijkste eigenlijk. En ja, altijd leuk. De Twakamp is de enige vierlipwedstrijd dat in teamverband sprong wordt. Elke leper mij 4 keer springen en de 4e sprong telt voor het klassement. De optelsom levert dan de eindstand op. Hij zal maar vandaag het verschil gaan maken. Ja, dat is de sport en dan maakt hij het verschil. En dan ben ik nog net zo trots, want dan heb ik ook een mooie sprong van hem gezien. En dan ook een mooie sport. Ja, dat zou wel mooi zijn als ik het mag doen. Ja, ik heb in 2006 in Eilst heb ik toen ook goed gesprongen met tweekamp. Ja, erop sprong ik ook een PR met tweekamp. Dus met tweekamp heb ik altijd wel iets, ja, ik weet niet, vind ik wel leuk. Een leuke wedstrijd. Dus ik hoop dat het nu ook vandaag te doen. Bij de categorie jongens is Bobby Zwaagman van Driels de sterkste met 16,28. De jongensgroep wint van de Hollandse jongens met een verschil van 43 centimeter. En dan de vrouwje met Wendy Helmes. Zij leert als enige oer de 15 meter en zorgt voor een lietsvoordeel voor de Hollandse vrouwje, 42 centimeter. En dus met die beide categorieën is de stand op 1 centimeter na in liekwicht. En dan de junioren, met Wilco van Amerongen, de kopman van de Hollanders. Licht blesseerd, maar wel opdreef met Santje 82. En het verschil in de juniorengroep zal heel groot wezen. Dit is Hans Ulko de Boer namens Friesland. Hij eindigt als 4e in de eindstand met Santje 05 en de junioren verliezen met 100 meter 14 verschil. En dat is een groot god. Dan de topklassers met Nart Bransma. Die had 3 ringen in de stok, maar helpt net het derde punt. En noteert dus geen meters. Hij blijft hangen op de 15 meter van de drompelafstand. Niels Koetsier, die hoort wordt, want het zal zijn beste wedstrijd van dit seizoen worden. Centimeter 92 en dat zijn centimeters die tellen van Friesland. De topklassers moeten dus beziekje oer de 15 meter te springen, willen ze winst helden. En dat slag het ek in de tweede sprong net met Nart Bransma. Dit hier al 3 keer door de nieuwtje en een PR van nieuwtje 70. Dit is Jacco de Groot, de kopman van de Hollanders. Ja, de omstandigheden weer dreig, hij gaat wat scheef, maar komt wel aan 90 meter. 90 meter 1. Daarmee de 4e ont dan ta. In de totaalstand stiert Friesland likwijls 3 meter 33 achter op de Hollanders. En Bart die zorgt wel voor de winst in de seniorengroep. Maar in de totaalstand mist Friesland nog 3 meter 33. Dat kan in 1 sprong goed maken worden terug naar Bransma. 18,34 is genoeg, maar hij pakt zijn 3e weertsprong en Friesland verliest de Twakamp. Viel hij nog een beetje schuldig? Nou ja, volgens mij binnen meer mensen die slecht sprong. Dus dat idee had ik maar in mijn achterholen. Maar ja, voor hetzelfde hier ik wel 4 sprong. Dat was wel de bedoeling. Ja, dan hier het wel helden. Dus ja, aan de ene kant wel, maar ja. En er ben meer, hè, je springt als team. Holland wint dus haar 15e Twakamp-titel in zondige edities. De familie Koetsier zit met een beetje een dubbel gevoel. Ik ben wel tevreden. Ik heb weinig te klagen. Ik ging voor de tweede sprong nog even lekker door mijn enkel. Dus ik denk, nou, dat wordt helemaal niets meer. Maar dat viel nog mee. En ja, jammer dat we verloren hebben. Dat wel natuurlijk. Ja. Ja, van mijn kant is het allebei goed. Echt. We hebben de overwinning, maar hij heeft goed gesprongen. En ja, mooi sport toch. Ondanks de natuur, mooi sport gezien. Want de natuur was vandaag een beetje ons tegenstander.